De meeste mensen hebben nog een stofzuigerzak in haar stofzuiger, maar daar kan wel eens verhoring in komen. Om dit filter giet het. Het past op alle stofzuigers. Het filter moet vastmaken worden aan een stofzuigerslang en vangt al het stof op in een keustofkoker. Het voordeel is dat je geen stofzuigerzak meer nodig gaat en om die reden kan het idee wel eens een groot succes worden. En zodra die vol is, ga je hem gewoon weer legen en opnieuw herbruiken. Romke Koinga krijgt alle weken wel honderden vaststellen van mensen die denken een goed idee te hebben. Altijd zei er nee. Maar deze keer maken de dokkumer een uitzondering. Toen ik het product zag en daarna was wat in verdiepte, toen dacht ik, dit kan wel eens een gouden succes worden. En als het echt omslaat en de aantal die het hoopt of verwacht worden, dan kan het wel eens miljoenen wezen, want de wereld is net zoiets. En wij op alle ruggen in elk land kocht. Het filter is ontwikkeld door RK Innovations, maar het idee komt bij een omke van een van de eigenaren van het bedrijf. Hij had een droom en toen werd hij wakker en toen heeft hij eigenlijk een paar stukken karton gepakt en de nylonkous van zijn vrouw als filter gebruikt. En toen heeft hij een prototype in elkaar gefrutseld. In het buitenland zijn er al bedrijven die het product zien harder willen, om te bang zijn dat er hier en daar geen geld meer verdienen worden zal aan stofzuigerzakken.